Er is weer een nieuwe naam op de nationale opsporingslijst gezet. En het gaat om deze man, Ahmed Hussein Assad. In juni 1998 wordt hij onherroepelijk tot 10 jaar cel veroordeeld, omdat hij Karin Maarleveld uit Amsterdam om het leven heeft gebracht. De politie vermoedt dat hij momenteel in zijn geboorteland Egypte verblijft, en dus is de oproep in het Arabisch ondertiteld. Het is 16 oktober 1995 als Karin niet op haar werk verschijnt in café Marktzicht in Amsterdam. Haar moeder wordt in de vroege ochtend van 17 oktober gebeld hierover door Karins werkgever. Als haar moeder polshoogte neemt bij haar huis in de Wormerveerstraat in Amsterdam, vertrouwt ze het niet helemaal. Ze vraagt 2 voorbijgangers om naar binnen te gaan. En dan blijkt haar voorgevoel juist te zijn. De mannen treffen Karin dood aan op haar bed. Ze is 7 keer neergestoken. Er zijn geloof ik ook sporen van verstikking gevonden. Er zat ook een kus op haar hoofd. Maar ze is eigenlijk overleden aan 7 messteken aan haar borst. Want ik weet ook nog wel, bij de opbaring wou we iets seksies aantrekken, omdat ze dat mooi vond. Maar dat moest allemaal bedekt worden tot hier, omdat je de messteken anders zag. De recherche start direct een groot onderzoek. In de woning wordt er sporenonderzoek gedaan. Rechercheur Frank van den Berg is van het eerste uur betrokken bij het onderzoek naar de moord. Hij is inmiddels met pensioen, maar de moord op Karin staat in zijn geheugen gegrift. 'S Morgens bij de briefing, kort daarna al, kregen we al bericht dat het fout was in de Wormerveerstraat en dat daar een overleden jonge vrouw aangetroffen was. En dan is er natuurlijk paniek in die buurt, zeker. De eerste dagen ben ik bezig geweest met verhoor van getuigen, ook meegedaan in het buurtonderzoek. En we hebben ook de familie benaderd die even verderop woonde, de moeder van het slachtoffer. Ja, er waren geen braaksporen aangetroffen. En dan ga je toch denken van, hoe is dit gegaan? Wie is hier binnengekomen? Is dat een bekende? Daar ga je dan wel natuurlijk vanuit. Het moet iemand zijn geweest die bekend is. En want zij liet echt niet zomaar iemand binnen. Na verloop van tijd worden natuurlijk veel meer dingen duidelijk. En dan zie je dat die woning toch wel doorzocht is en dat er diverse spullen weg waren. Lange tijd is voor het team onduidelijk wie de dood op zijn geweten heeft. Maar dan komt er een bovenbuurman in beeld uit Egypte die illegaal in Nederland verblijft. Karin sprak de verslaafde man zo nu en dan en heeft hem wel eens geld geleend. Ja, door verhoren van toch vele getuigen kwam op een gegeven moment die meneer Assad in beeld. En uit het verhoor van getuigen bleek dat ook dat hij diezelfde avond ook gezien is in die buurt. Ja, dat was een onbetrouwbaar figuur die verklaringen aflegde, maar ze ook weer net zo makkelijk veranderde. Assad was bekend bij de politie, kwam voor in de politiesystemen. Was bekend met verslaving, met drugsgebruik, met name heroïne. En had ook diverse veroordelingen ondergaan. En was illegaal. Wat ik begrepen heb Karin wel vaker een tientje geleend of €5 geleend. Gulden dan die tijd. Dus ze spraken wel met elkaar. Maar hij was wel een junk. Gewoon drugsverslaafd. En ik denk dat gewoon ook echt een roofmoord is geweest. De recherche vindt uiteindelijk op zijn kleding bloedsporen. En in Karins bed wordt ook zijn haar gevonden. Hij heeft niet zo gek veel verklaard. Hij gaf wel toe dat hij in de buurt kwam, maar er waren tegenstrijdige verklaringen. De rechtbank die heeft hem vrijgesproken. Zij werd overgedragen aan de vreemdelingenpolitie en toen het land uitgezet vanwege zijn illegaal verblijf in Nederland. Een beslissing met grote gevolgen. De rechter kon hem helaas in eerste aanleg en ook het Openbaar Ministerie geen beperkingen opleggen om uit te reizen. Hij is illegaal in Nederland en wordt dan ook uitgezet naar die vrijspraak. Dus er was geen mogelijkheid om hem langer in Nederland te houden. Het Openbaar Ministerie heeft naar de vrijspraak hoger beroep ingesteld. En het gerechtshof heeft geoordeeld dat er wel voldoende wettig en overtuigend bewijs was. En heeft hem ook veroordeeld tot een gevangenisstraf van 10 jaar. Maar toen was Assad al vertrokken. De man bevindt zich zeer waarschijnlijk in Egypte.
En Nederland heeft geen uitleensverdrag met Egypte dat het mogelijk maakt om dergelijke personen naar Nederland te halen om hier hun straf te kunnen laten uitzitten. Dat is heel erg lastig. Dat is een problematiek die we ook zien bij Libië bijvoorbeeld. De twee personen die de vorige uitzendingen aan de orde waren. Dus dat betekent dat het heel erg moeilijk is om die persoon hier naartoe te krijgen. Wij vinden het heel belangrijk om deze man te pakken te krijgen. We denken dat de man dus in Egypte zich bevindt. Dat hij zich ook wel daar beweegt. Wellicht ook de grens overgaat. Dat betekent ook dat we denken dat hij wellicht ook misschien een andere identiteit heeft aangenomen. En we ook vragen aan het publiek om naar hem uit te kijken. Want we willen hem graag naar Nederland halen, zodat hij hier ook zijn straf kan uitzitten voor het hele ernstige misdrijf. Dit is natuurlijk niet te verdragen voor de familie. En ik neem aan dat de politie ook de hulp van de kijker hard nodig heeft hier. Ja, want wij willen deze meneer Azad heel graag vinden. Hij is op dit moment 51 jaar. Hij is 1,81 meter lang en heeft een rond gezicht en blauwe ogen en een grote spitse neus. Hij heeft donker haar, maar dat zou inmiddels ook grijs kunnen zijn geworden. Misschien is hij wel kaal. Op de foto heeft hij een baard, maar dat kan natuurlijk ook wisselen. En het kan ook zijn dat hij gebruik maakt van andere namen. Oké, en misschien herken je deze man of weet je waar hij momenteel verblijft. Laat het de politie dan weten. En alle tips die worden meegenomen in het onderzoek.